Intreden van uw gemeente had een waarnemend burgemeester. Hoe slim is dat? Kun je het uitdelen van een lintje eens weigeren? En het vuurwerkverbod, is dat nou een vloek of een zegen? De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Frieske Wieken en dit binnen deze weken mijn gasten. Zij schreeuwen de traanjagers, de nuvere nacht en de laatste dagen van de dorpsgek. En schreeuwt dit hier het Frieske Boekenwiekengeschenk aan de Goortske Breedte. Welkom voor de stelling. Leuk en aardig, dat schreeuwen. Maar als ik tak om wieken het Fries dicté win, ben ik pas echt gelukkig. Nou, ik weet zeker dat dat er nooit in zit. Zo. Dus dan zei ik voor het maar leuk dat schreeuwen. Ik bleef eerst een beetje veilig achter de computer waar het nog een taalhifker op zit. Wat een vertrouwen in jezelf. Ja. Hij ben uitwisselt. Hij wie een drokke weekend in Den Haag. Mooi Femke Wiesma, een topfarm en een FNP-gate. De Frieske Frits Wester. Maar dan beter, Onno Valkena. Onno, het is volslijn terochte dat ze die gevaarlijke FNP'ers wegen hebben in Den Haag. Nee. Zij wie stedelid, wie wethouder in Arnhem en zietvrienden hier voor de ChristenUnie in het Europees Parlement. De waarnemende burgemeester van Dantemadiel, Anja Haga. Ik van jou de volgende stelling. Ik hier nou lever onder het werkwest als Europarlementariër. Dat is te verwachten. Die vraag krijg ik vaak, maar beide had ze voor een nadeel. Ja, dus burgemeester is echt prachtig. Je matte ja of nee, je mag er wel op even omkomen. Ja en nee. Je het waren net ja of nee? Dus nou, het is gewoon net zwart-wit. Nee, Europarlementariër is prachtig. Burgemeester ook. Ja. Ja? Vind ik wel. Oké. Zo kan het geen in het leven. Ja. Ja. Maar net in de Frieske Wieken. Nee, dit binnen wie gasten en dit wie de Frieske Wieken. Het zal treid worden en 22 miljoen euro kosten. De verbouw van de Ljouwte Vezenis is deze week officieel klaar. Er binnen zonnepanelen op het dak komen en alle detineerden hebben een eigen telefoon op cel. En er binnen volle meer camera's bij kwamen. Er hing je nou 360. Vuurwerkverkopers in de provincie volgen bij spanning de laatste berichten uit Den Haag bij. Maar ik ging niet verwachten dat er heel gebeurde zo. En dat die partijen zakken omgaan. Ja, de argumentatie erachter slaat eigenlijk nergens op. De organisatie van de winterspelen van 2030 zoekt naar e-stadion Tialf als locatie voor het reedrijden. De Olympische winterspelen binnen in 2030 in de Franse Alpen. De organisatie is daarvan nog op zoek naar een geschikte locatie voor het lange baanrijden. Een grote delegatie FNP'ers is juist in Den Haag bij de Tweede Kamer. Ze willen meidwan om de volgende landelijke verkiezingen. Maar ze zijn net welkom in het gebouw, omdat ze pompenbladerspeeltjes ophaal. Het slaat vanzelf nergens op, toch? Dat lijkt dan nergens naar. De FNP'ers willen chin houden door de beveiliging. Alleen als ze de pompenbladerspeeltjes oordoggen, mooi ze het gebouw in. Ze willen toch de beveiliging zien als intimiderend. Ja, wel een pompenblaadje op. Waar je dat horen? Ja, ik hier het pompenblaadje op de jaske en het jaske moest in de bak en de bak die gaat door de scan en hij kwam er weer uit. Oera, deze Frieske Wieken, ik vreeg je hem altijd om het begin van de uitzending de volgende vraag. Hoe wie je een Frieske Wieken, wat voor cijfer jou je hem die en waarom? Anne Koortske, mag ik bij jou beginnen? Ja, persoonlijk vind het echt een hele leuke weekend. Ik jou het denk ik wel een 8. Ja. Ik wie man die nog op Borkum, wie een weekendje voor het West. En ik ga de rest van de weekend er ook aan het werkwest en een protte lezingen doen. Heel leuk publiek hield hij. Dus ja, en de zinneskind. Dat is al heel geweldig. Is Borkum, maar ik ben naar de Noordwest. Is dat een onrader? Ja, ik vond het wel heel mooi. Het is heel oors als Uuswaard-eiland, maar ik is wel heel mooi het eiland wat omkeuren en zo. En mijn Bennewijn is binnen die paarden dan wat verhudden en dat is ik top. Dus nee, het is wel een onreder. Okay. Ja. Anja Haga, wanneer het burgemeester op dit stuit van de gemeente Dantemadiel. Hoe wie jouw wieken en wat was die voor jou, Jody? Nou, mijn eigen wieken wie ik heel goed eigenlijk. Zeker wel een 8. Ik ga de aankondiging van de nieuwe Wenneburgemeester dienen, samen met de huidige Wenneburgemeester. Dat wie leuk. En ik ga de zoekerij Ierpunt, dus museum in Damboord. Met de tentoonstelling van Hein Koonstra. Een heel bijzondere tekenaar, u erin zijn geest. Nou, dat hele mooie dingen. Maar ik vind de wieken, als ik ze in de brede zin, wat Trump doet met zijn importheffingen. De minister Faber die lintjes weigert. Nou, dan zoek ik het wel een dikke onvoldoende aan op dat punt. Ik kan me voorstellen. Nou, die lintjes van minister Faber zullen we het aansteken nog hoe. Onno de Wiest onder oren in Den Haag deze week. Wat was voor jou sto deze week? Ik denk dat ik deze weekend zo'n heel jou. Ik vond het persoonlijk wel een mooie weekend. Ik kijk wel mooie dagen gewoon in Den Haag. Weer absoluut net saai. Weer van alles te beleven. Maar ik ga wel hetzelfde als Anja Hagen. Ik vind wat Trump op dit stuit uit heeft. We kunnen op dit moment de gevolgen hier dan net Oceaan vind ik wel heel zwaargelijk. Ja, wij focussen toch even op onze eigen provincie. Als je met goed vinden. Alhoewel, we gaan toch eerst even naar Den Haag.
Want Onno, de wiest oude week in Den Haag voor een werkbezieten. Ja. Maar 40 FNP'ers. En pak nou een plopkap van de omroep. Ja, wist. Luister al hier op tafel. Even de podcast luisteraars ik. Ja, maar Waarom? een pompenbeleid erop vanzelfs. Maar 2 pompenbeleiden erop, aan de voorkant en de achterkant. Nou, dus in de regel is dat nooit een probleem. Mensen in Den Haag vinden dat heel mooi. Want je bent heel werkbaar als journalist van Omroep Friesland. Maar Je klikt erop, die microfoon is, zodat het de wien wat beter filteren wordt. Fotografen ben er ik gek op. Die vinden het heel aardig om daar een foto van te maken. Ja. En er zitten wel foto's in het archief van het ANP van oud-minister Piet Adema en mij, dat ik hem interview. Maïsan, pompenbladen, plopkap. Maar blijkbaar willen ze in de Tweede Kamer net een volle pompenbladen hebben. Want juist er stier er een grutte FNP-delegatie van de door. Die toch ongeveer? Ja, de bezitten wie je oud-praat, wie je onkundige. Alleen nog een grut pad van die groep. Hier hele lietse pompenblad, speeltjes op. En die mochten er net toch van de beveiliging. Doos stiest er Bob op. Doos als de Frieske Frits Wester, maar dan beter. Doos zegens dat gebeuren. Hier is het eerst het Nijs. Maar wat gebeurde er vervolgens? Ja, nou, om eerlijk te wijzen, ik zie het al in een commissieceel om een debat over minbouw te volgen. Dan kreeg ik al hier appjes. Wie en ik appjes bij in de sfeer van help, wij komen er net in. Oh ja. Dus ik dacht van blinders, wat is dit? Die appen jij dan om te helpen om überhaupt binnen te komen? Mooi een pompenbladen speeltje. Ja, en toen kreeg ik het verhaal, ja, dat gewoon mensen die weer een leuk. Want ja, zo'n pompenblad van een soort Friesen is het natuurlijk volle meer als een symbool. Dat is pad van de identiteit. En wie mensen die wie en ik echt rekken en emotioneel en leuk. Maar nog even waarom. Dus je hebt 40 FNP'ers. Ja, die hier een afspraak van een bezieter onder het Tweede Kamer. Mij Aantjelle Soeboer als gastheer. Als oud FNP en nou NSC-lid die zo'n roenlieding van hem krijgen. Die staan bij de beveiliging. En die gaat door de beveiliging heen en dan? Ja, ze zijn van een afspraak met Soeboer. Maar Soeboer wie er net. Die ziet nog in een debat. En toen hadden die beveiligers zijn van... hey, blinders, ik zie een heel soort mensen, maar alle hier hetzelfde symbool op. Dat is een publieke collectieve uiting. Collectieve uitingen willen we net in de Tweede Kamer. Dus die speeltjes, die moeten oud. Dat zei de beveiliger die tegen op dat moment stier. Zei dat zijn de FNP'ers. Ja, die FNP'ers die wie een verbjusteren. Die is dat terecht uit dat ze hartstikke leuk wie in die FNP'ers? Zien Jo aan je Haag leuk West? Nou, ik kan me vaststellen dat ze in ieder geval verbaasd ben op zijn minst. Want ik jerde je het dat het echt... Ik wil ten onrechte wie dat het weigerd is. En dat... ze achterna zijn, die mensen hier wel al lid moeten worden, want ze hier gewoon afspraak met een Kamerlid op mij. En als ze bij een vergadering zitten, dan wie het weer Oorswest. Maar ik denk, ja, zo'n pompenblad is gewoon het symbool van Friesland. Ik ken ook een pompenblad op dwan en dan is dat helemaal geen uiting van protest, maar dat is gewoon trots op je eigen land. Dus ik denk dat in dit geval vind ik het net helemaal proportioneel van het Tweede Kamer, nee. Net proportioneel, nee. Maar wat is nou correct de afwaging geweest van die beveiliging om te zeggen een pompenbladdenspeltje mooi net? Dan zou mij het reglement van Watertas stuurt, het Tweede Kamerverluchting. Dat is een document van 180 zinnen. Ja, dat ken ik natuurlijk net helemaal uit de hollen. Maar er is ook een kwad huishoudelijk reglement. Daar zit in die collectieve uitingen, dat mij net. En dat is ter beoordeling van het Kamerpersoneel. En onwijzings van mijwerkings van de Tweede Kamer moeten altijd opvolgen worden. Maar over dat huishoudelijk reglement zit zo in waar van ik als wij net gelijk hadden, dan hadden we eigenlijk gelijk. Die sfeer die hing het er een beetje boppen. Ja, en... Dat is de uitlees, de beleving van de Tweede Kamer. De beleving bij de FNP'ers is heel oors. Beide hebben op eigen wijze gelijk. Aantjelle Soeboer, die wilde er net bij zitten litten. Die had al mondelinge vragen gesteld. Ja, dus leven we daar even over Soeboer, want die plaatst het volgende op Facebook. Nou, dat staat natuurlijk helemaal nergens op. Want het is gewoon dat je uit Friesland komen. Maar het liet mij echt net het welkom, want de regio hier Jan willen. Dat kan wel wat oors. En daarom zullen wij hierover mondelinge vragen stellen in de Tweede Kamer. Ja, Hinjo, dat ik denk dat je in de politiek in de Tweede Kamer ziet en dit zou je ook komen, dat een delegatie die komt voor jou, maar hoe leert die aan? Hinjo, dat ik zo, nou, dan wil ik wel even wat vragen stellen, want dit deugt net. Ja, ik denk dat het een goede zaak is dat er vragen gesteld worden, want pompenblad is het symbool van Friesland. Het staat ook op Omroep Friesland als een symbool, dus ik denk dat we inderdaad trots maaien wijs op onze regio in de Tweede Kamer, maar is ook trots wijs op Friesland. Dus ik ben benieuwd wat eruit komt. Ja, is het eigenlijk discriminatie, Boyske? Ja, ik weet net dat het discriminatie is, maar ik zou zelf wel zeggen van... Er is natuurlijk al een heel dringend debat tussen stad, platteland de hele tijd. En juist die stem van de regio is dan heel wichtig. En dat je dan echt nog 6 litten van, nou ja, je bent eigenlijk net welkom.
En daar komen een heel soort reacties op. Dit wordt oppakt door de media. En ik ben dan persoonlijk, ik wil weer bang dat het juist weer een soort karikatuur wordt nou. En dan zou, maar stil ook Fries en Sjen. En dat het al weer die kant oorgeeft. Haast een soort extremistische kant uit. En dan wordt het aan echt nog bevestigen waarom wat ze weigert binnen in het eerste plak. Dus dat is meer mijn angst. En dat is dus dan net zozeer het discriminatie-ding op hemzelf, maar meer hoe we dit nou aan weer uitmetten. Wordt dat weer een soort bevestiging van het stereotype van, ach ja, maar die gekke plattelanden zo Sjen. Dus en het incident had ook wel wat symbolisch. Want de FNP die gier naar Den Haag onder het motto wij komen erom, omdat ze van doel binnen om mij te dwalen op de eerstvolgende Tweede Kamerverkiezingen. Nou missen ze erachter kwamen dat nationale parlement, dat kom je net samen binnen. Ik denk dat het misschien ook wel lekker is voor de FNP, of net, dat dit gebeurd is. Ik ga mij vertellen, Litten, dat het haar al nieuwe leden opsmieten had, dit incident. Dus ze al honderden? Nou, campagne technisch is dit natuurlijk voor hun hartstikke mooi. Maar ik vind wat Anne Goetske zei, ook wel, daar zit ik wel een punt om. Je wil echt net als Fries een voortzet worden of zo. Nee. Dus die kant, die herken ik wel. Ik denk, nou ja, ik hoop net tot bad. Dus ja, we moeten maar eens zien wat het wordt. Ja, op dat min of meer op hetzelfde moment vond er een debat plak in de Tweede Kamer over de lintjes. Die minister Faber net uitdrukken hoe 4 vrijwilligers van het COA. Had daar zelf ook nog wat van maken die eigenlijk al nog? Ja, wees, ik was aanwezig bij het begin van het debat. Dus ik was Frans Timmermans onder het woord. Als leider van de grootste oppositiepartij. Die werd interrumpeerd door Caroline van der Plas. Wat interrumpeerd door Geert Wilders. Nou ja, door dat baden doe je er in een keer heel voor los. Toen kwam ik mij zijn uitspraak van ja, mevrouw Faber is de grootste prutser ontnota in VK. Is dat zo, mevrouw Hagen? Is hij de grootste prutser in VK? Nou, ik denk wat betreft die lintjes dat ze gewoon wel een fout maken. Omdat de lintjes worden uitreikt om meesken die iets doen voor uw mierskip. Die zich inzetten daarvoor. En nou, dat kunnen meesken wezen als vrijwilliger in een COA of in het kerken of in een cultuur of in het landschap of neem maar op. En dan maar net al hingen van een politieke uitzoeking of die een lintje juist net. Okay. Dat moet er los van staan. Dus als burgemeester wij de eerste beoordeling. Al wij vinden, iemand had gewoon mooi werk verricht. Ongeacht mijn politieke kleur, dat doet er echt net aan. Dan gaat het naar de commissaris, die beoordeelt dat. Dan gaat het naar de comité voor de kapitel, of kapitel voor de... Ja, orde nog wat. Ja. Ik ben de naam even kwijt. En dan gaat het naar de minister. En dan tekent de koning als laatste. En er zit dus een hele reeks in. Maar er is al een beoordeling dat wij zeggen... deze persoon had zich inzet voor uw regio. Of uw dorp of wat dan ook. En dan is het heel raar als de minister de eigen politieke kleur... daarboven lid staan. En dat mag je net willen. Dus daarin denk ik wel dat ze echt een fout maken had. Hij is zelf al eens een lintje uitdeeld? Of? Ik zal de eerste lintjes uitdelen op 24 april. Dus de dag voor Koningsdag. En kinderen dan een situatie ontstaan waarvan je denkt... nou, hier heb ik principieel zoveel moeite mee. Ik deel het lintje niet uit. Zou je dat voorstellen, kinderen, dat komt? Nee, dat kan ik me net voorstellen. Nee, toch? Nee, want daar ben ik gewoon regels voor. Iemand kan iemand voordragen voor zijn lintje. En dan wordt dat helemaal goed onderbouwd. En dan gaat dat die route in wat ik rechts schetste. Ja. En dan ga je er een mooie feestelijke dag van meidje en meestal mooi egaars aan lintje overhandigen. Hoe kan het nou toch, Anne Goetske, ik weet dat je daar een idee over hast, dat ze eigenlijk iets lieds, het gaat om 4 meisjes van COA, toch iets gruts wordt? Ja, dat is natuurlijk... Ik denk dat dit de hele tijd het stroekelblok is. Ik vind het wel grappig natuurlijk dat ze zich dan de Partij voor de Vrijheid nemen. Maar heel vaak ik juist vrijheid probeer die in te perken als het er net uitkomt. En dat is natuurlijk waar het hele kabinet dan ook weer over valt. En dat migratiedebat, dat leidt natuurlijk de hele tijd al het grootste pad van de discussie. En dan past dit er natuurlijk perfect bij. En ik weer in het kader van toch wat populisme is het voor hun eigen achterban natuurlijk heel goed dat Faber dit zij inzet. Is dat ze het bewust gelekt hebben? Want dat verhaal gaat... Ja, dat zou samen kennen, dat waar ik in uitspraak moet het wel natuurlijk. Maar ik denk wel dat het wel degelijk, misschien krijg ze als de FNP, maar dan toch weer wat nieuwe dingen op. Ja. Maar nou dankzij deze affaire is het migratiedebat hier weer om. Want de les is die het vooral een heel skoft net over migratie. Het ging over Trump, het ging over economische problemen en hoe de oorlog in Oekraïne. Ja. En nou zit migratie in weer op elkaar. Ja, maar
nou had de oppositie een motie van wantrouwen inzien, maar die is net onnam, want er is een meerderheid die van de coalitie had zijn, dat nemen we net on. Is het heel treurig dat dit nou eigenlijk in consequenties zat? Ja, dat Het vind ik. gedrag van Faber? Dat vind ik persoonlijk wel. Ik denk dat je, nou, er zijn al meerdere punten west waarop wat zij wel het in en oor litten had, waarop het je sissen kunnen, goh, wantrouwig is wel op zijn plak. Maar ja, dat is mijn persoonlijke mening en ik doe dat net zo goed verder te stellen. Maar ik denk Waarom, wel, ja, nou ja, ik wil net van iedereen spreken in dat opzicht, maar ik vind zelf wel dat zij daar toch wel de consequenties van ondervinden maakt. Ja. En voor een burgemeester is het helemaal moeilijk om een persoonlijke mening te hebben, maar hij hier een mening hoor. Nou ja, dit is onder politiek. En zolang de coalitiepartijen mij wel vinden dat ze nog genoeg groen hebben trot te gaan, dan zal zo'n motie het net heljen. En blijkbaar binnen belangen nog te grut om het kabinet overeind te houden. Dus Toen die belang wijzen? Ik denk verkiezingsuitslag. Ja, dus precies. als de VVD denkt, de PVV kind nog vierde zakje, wij wachten dat al. En de BBB en NSC staan op verliezen, die hadden er ook geen baat bij. Nee. Zolang dat zo is, denk ik net dat zij verkiezingswollen. Dus die afwagingen zullen mij spelen voor hun of ze een motie steunen of net. Onder de SAS zijn er dus in Den Haag, de makkelijkste het stikstofdebat maar onder oren ik nog, maar Femke Wiesma. En die zei het volgende. De eerste vragen gaan over ook mij, over mijn opstelling, over implicaties die in de media over mijn karakterstructuur gemaakt worden. Ik noem maar iets, koppigheid werd het hier genoemd. En ik vind koppigheid eigenlijk echt een soort van seksisme uitstralen. Want op het moment dat ik een mannelijke collega zou zijn geweest, dan zou dat eerder vastberaden zijn. En ik vind daar iets van. Ja, Anne Gooitske, ben je toch wel eens koppig neemt? Ja, Ja? vaker nog. Binnen huiselijke sfeer denk ik zeker wel. En koppelt dat dan ik onder seksisme? Nou, ik net persoonlijk. Maar ik denk wel, zij had op een bepaalde manier wel een punt natuurlijk. Er is wel degelijk een verschil in het aanspreken van mannelijke en vrouwelijke politici. Er is toevallig van de week een boek over uitkwam, een essay van Daan Heerma van Vos van het geval Hekse Valsema. En dat gaat natuurlijk ook over de bejegening van Femke Halsema, burgemeester in Amsterdam. En daar is wel echt mooi gedegen onderzoek aantonen dat er een heel soort vrouwen in de politiek last hebben van hoe het mensen boeten vooral op hen reageren. Dus via media en sociale media. Maar ik denk dat minister Wiersma die er echt wel had over hoe het er binnen de eigen gelederen op haar reageren wordt. En ergens denk ik dan weer van ja, er wordt al heel lang echt bij haar om opheldering vregen. En die komt er net. En dan vind ik dat een bepaalde manier van koppig benemen dan misschien wel wat te juchten is. Dat er al heel tijd wel een aanleiding van hetzelfde is. En dan zie ik daar nog net zozeer seksisme in. Waar je natuurlijk nou ook nog een vrouw uit de politiek om tafel zitten. Hij jou dit ik wel eens ondervoend. Net zozeer die koppigheid, maar wel het seksisme? Nou kijk, nee, ik ga eigenlijk geen les van seksisme. Het is mij in ieder geval net opvallen. Nee. En dan wil ik net zeggen dat dat net speelt in de politiek. Ik denk wel dat er is. Dus ik vind ik daar mij echt alert op wezen. En dat mag net natuurlijk. In dit geval denk ik, ja, of het weer is of net, dat is ook onder de mensen zelf die uitspraken doorgaan over Wiersma. Wat ik denk van Wiersma is, als bestuurder mag natuurlijk uitzoekend wezen en vastberaden. Dat zijn goede eigenschappen, maar je moet ook een beetje lienig wezen. Zeker in een moeilijk dossier, waar het verschillende standpunten bijna krijgen, dan mag je ook luisteren. Het is een combinatie van empathie en diplomatie die erbij komt. Heb je Wiesma dat dan net goed genoeg is? Dat weet ik net, maar terwijl het dan op seksisme te gooien, als het gaat hoe koppig giet, dan kan de indruk wekken dat je het een beetje boet in jezelf plaatsen. En dat getuigt net gelijk van lienigheid. Dus als ik haar spindokter wie zoek ze misschien is dit net een goede spin om die koppigheid te ontkrachten. Want misschien doet ze nou wel juist het versterken van die koppigheid. Dus maar heb je ooit een moment gewoon dat je een standpunt hien en dat je denkt, hey verrek, nou wordt er oors naar Sjoen omdat ik een vrouw ben, omdat ik dat is als vrouw? Ja, dat kan me net herinneren eigenlijk. Nee. Heb je het wel eens een verschil Sjoen tussen mannelijke en vrouwelijke verslagjouwers? Nee, ik net. Nee, sorry. Nee, ik kan me net herinneren dat is wel mooi dat je dat doet. Ja, nee. Gelukkig maar, Onno. Ja. Zeker. Dan wist er wel in Den Haag, hoe is dit eigenlijk vallen daar, deze opmerking van Femke Wiesma?
Nou, de Kamercommissie voor Landbouw die liet hem net ouwlieden tot deze opmerking van minister Femke Wiersma. Dat staat onjuist, maar die Kamerleden die zijn hartstikke kritisch. Want die willen gewoon dat er zo gauw mogelijk een oplossing komt. Een oplossing voor de pasmelders, een oplossing voor de strontcrisis, een oplossing voor de stikstofcrisis. En ze wachten maar. Begint het hier eens zijn van, er is nou een ministeriële commissie. En binnen een paar maanden zullen wij dus oplossingen presenteren. Die deadline hier ze zelfs betocht. Daar gaan ze haar net onhouden. Ja, en er wordt grute in Den Haag. Het is natuurlijk ook een geruchtencircuit dat die ministeriële commissie die zou giezelen worden toch Femke Wiersma. Want die zou net al te flexibel wezen in haar opstelling. En die Kamerleden, die hadden bij Wiersma vooral op ontrunnen. Wij willen heel gauw maatregelen van die. Het is een goede aanleiding, deze opmerking. Is dat die conclusie? Nou ja, van de Kamer wie dat geen aanleiding, want die zijn van de motter heel gauw maatregels komen. En Wiersma had doe ik dat zijn van ja, deze mannen nog kom ik mij meer nijs en mij nieuwe maatregels. Ik ben er nog mee aan de gang. Dus ja, deze mannen, deze aprilmannen is denk ik voor Femke Wiersma. Ik vond het hele kabinet wel heel spannend, want ja, ze moeten en mijn stikstofplan komen en ik knopen terughaken van de voorjaarsnota. Ben je er klaar voor? Een bak mayonaise. Ja, Else Wieke bepraten wij het nice van uw website en van uw app. En we beginnen eventjes met vuurwerk. Ben je hem liefhebbers van vuurwerk? Anne Gooitske? Nee, echt totaal niet. En dan het, Onno? Ja, een beetje siervuurwerk kan natuurlijk wel mooi wezen. Maar ik denk dat het traditie wel ontspoord is de laatste hier in Nederland. Ik in Ljouwert, ik in Friesland. Mevrouw Haga? Ja, hetzelfde eigenlijk. Ik vind een beetje siervuurwerk wel leuk. Maar zoals het nou soms gaat, dan denk ik nee. Nee, en ben je dan eigenlijk al je vaststander van een vuurwerkverbod? Ja, ik wel. Onno? Ja, ik zou me een groot collectief vuurwerk ergens centraal in een gemeente, kan ik me wel wat bij voorstellen. Ja. Maar ik vraag me tegelijkertijd, ik hou van hoe willen ze dat handhaven? Ja? Want ja, als je in Duitsland wel gewoon vuurwerk keepje kennen en in België, dat is al hier net Safir. En ik denk dat een deel van de maatschappij deze traditie net zomaar oppakken lid. Nee, is het de handhaving? En de vreeg ik me af, vooral om de burgemeester van Dantameel. Nou, als je daarom een vuurwerkverbod had voor- en nadeel, want het schept wel helderheid. Als ik geen vuurwerk afschieten wil, maar dan weet je wat wel gebeurt. Je moet handhaven, dat is helder en duidelijk. Maar dan moet je wel de capaciteit hebben om dat te doen. En je wil echt net op mensen dus in plak van veilig consumentenvuurwerk dan alleen nog maar illegaal vuurwerk heb je. Dus je wil net dat het daarheen verschoot. Voor het milieu is het natuurlijk beter als je geen vuurwerk hebt. Dus dat had voor- en nadeel. Maar ik vind als je geen vuurwerk meer afzet, maar je wel een alternatief had. Dus dan moet er ook mogelijkheid wezen om wel een mooi feest te organiseren als gemeente. Want zullen we dat dan ook beziekje te organiseren? ik denk wel dat net alleen nog dansmodel alle gemeentes je matten, hoe jou je dat een mooi plakje op zo'n joenen. Dat mensen bijna komen in, dat je een mooi feest hebt. Ik bedoel, zo'n traditie is wel heel mooi. Het kabit zit er mij nog wel, hè? Ja, en het kabit zit er mij nog wel. Maar je moet dat wel, je kan net iets afschaffen en er niks voor in de plak gaan. Dus dat mag je wel mij wat goed doen uitdenken. Ja, maar hoeveel agenten heb je nou op het moment dat het is altijd nee? Hoeveel agenten kun je dan inzetten? Nou, er is een hele club agenten actief. De artisioenen. Nee, althans, we gaan een hele regio in wat is, door dat mijn hele club hoe de gemeentes hinnen. En daar ben volle agenten actief dan. Genoeg ik dan om dat al leren? Ja, wat is genoeg? Dat hing het ervan af. Hoe meer misstanden je hebt, hoe meer agenten je neder gaan. Je gaat natuurlijk het liefst dat alle agenten gewoon op politiebureau blauwe kinderen dat er niks nodig is. Nou, ik ga bijvoorbeeld in Dantemdeel gaan we dat gelukkig gewoon al rond hier. Maar wat is het? Wie het wel weer onrustig. Dus elke onrust is er in je te volle. En je wil eigenlijk dat die politie gewoon net inzet worden hoeft. Dat is eigenlijk wat je het liefste wil. Nee, maar ik kan een hele irritante bomman. Die steekt altijd van die gigantische cobra's aan. Ja, wie ben we goelen en ik wilde gewoon van maar ja, ik heb wat zin in precies net wel, maar lust is net maar. Dan hoop ik toch dat de politie deel komt. Kun je mij dat garanderen? Nou, garanties haal je nooit in het leven. Maar op het moment dat je hier in 12 bel je en er is wat onderhand, dan komt die politie. Maar hoe meer activiteiten of misstanden er zijn, hoe minder kans dat de politie komt naar een liedsincident natuurlijk. Ja. En daarom is een vuurwerkverbod kan helpen. Omdat je hoopt dat het aantal incidenten echt waarom rent. Maar daar ben we echt maar zien aan verantwoordelijk voor. Hè? Het is net alleen de politie, veiligheid, dat door wij mij zien aan als mensen. Dat we... Ja, ik vind het net normaal dat Ben van 10 in mijn gemeente, of 10 tot 13,
maar cobra's op straat te rennen. Denk, hoe komen die binnen aan die cobra's? Keihartjorig is dat. Ja. En ouders zoen dat ik net normaal vinden, matten, je dat oppakken, gooit in armen, maar wetter, maakt het onschadelijk. We moeten mind waar dat net normaal vinden. Nee, dit is door een heel soort oerlijst, milieuoerlijst, maar ik loodsoerlijst, oerloodsoerlijst splitsen. Onno, ik ga toch maar eventjes naar die, want ook best inwennen van Ljouwert. Hast ook nog loodsoerlijst horen al rond de week? Ik jerse uit toch wel wat oervlingen. Maar nee, ik kan net zeggen, ik wijn aan de goede kant van de stad. Oh ja. Ik had er net een heel soort les van. Nee, want ik heb natuurlijk hoe de Ramstein-vlek-oefening die op dit site waan is bij de vlingenbasis werd, bij zich jongens tot let vlingen. Ja, we hebben net zien modder gehad. Ja, maar ik ze echt heel... Ja, jongens, altijd. Nou. Oh. Dus wij zijn al heel tijd heel bang, want mijn zoon slipt nou correct een beetje de nacht erop. En dan juist in één keer echt zo roen alven of zo, dan komen ze weer. En wij hadden dat wel heel goed. Ik dacht eerst, wat is dit? Waarom vliegen ze nou 's nachts heel diep? Maar nou ja, ik kwam er nou wel achter natuurlijk. Wat denk je dan? Ja, dat moet gebeuren. Dus ja, dan moet je dan gewoon als burger echt maar in de kijken. Ja. Waar kies ik zeggen? Dat mag gebeuren, maar ken ik ergens oors? Ja, nee, ik vind dat je daar... je wil graag in een veilig loon wonen. En als er oefeningen vernedig binnen, dan moet je dat toch maar accepteren. Maar iedereen hoeft het oor natuurlijk te sluiten. Nee, dat is wie. Ja, maar als zij denken dat zij op dat moment de beste oefening uitvieren kan, dan be my guest. Ja, dat klinkt net echt heel moeilijk. Ja, ik ben een hele gehoorzame burger. Het is er weer tijd voor. De vraag uit Den Haag. Een Schoftelien is duidelijk kwam dat de minister van Binnenlandse Zaken van doel is om voor te stellen dat vertongen 124 van de 150 Tweede Kamerleden tot de provincies kiezen worden. Dat had een prutte commotie. Zo'n zijn voorstel nou, Bigelieks, verdedig wijzen voor Friesland of krijgt net? Ja, de vraag van Den Haag komt deze week van Tineke Huizinga, lid van de Eerste Kamer van de ChristenUnie. Ja, wij zwaren toch weer van ik als ChristenUnie lid natuurlijk voor een warm bad. Ben je hem eigenlijk, de vraag is maar aan jou stellen aan je Hagen, voor een regionaal kiesstelsel? Nou, dat weet ik eigenlijk net. Want volgens mij is het zo dat als dat inviest, dan kunnen er maximaal 4 Friese Kamerleden komen. Of jou als iets. En in ieder geval minder dan we nou hebben. En dus uiteindelijk zoest er zelfs op achteruit gaan kunnen qua aantal Kamerleden. En dus ja, of dat iets opsmiet, ik vreeg het mij al. Op zich wel goed natuurlijk dat Friesen in de Kamer zitten. Ben ik helemaal voor. Ja. Maar of dat via deze oplossing barren zal, ik weet het net. Heb je zelf die ambitie eigenlijk om in de Tweede Kamer? Nee, en ik voor de helderheid, ik zit hier echt net namens een politieke partij. Als burgemeester ben ik voor alle inwoners. En wat ik in het verliezen dien, zit er helemaal los van. Nee, maar heb je daar zelf de ambitie nog om misschien ooit naar de Tweede Kamer te gaan? Oh nee, op dit moment ben ik er helemaal net mee bezig, nee. Want je bent nou burgemeester van de gemeente Dantemerdeel. En één op de 3 gemeenten in Friesland had op dit stuit een waarnemend burgemeester. Jo bent van Dantemerdeel. Hoe is het eigenlijk om waarnemend burgemeester te wezen? Dat is ontzettend leuk. Ik vind het heel eervol, echt mooi werk om te doen. En je bent als waarnemend burgemeester, gewoon burgemeester. Dus het verschilt in niks. Ja, dezelfde bevoegdheden. Je doet precies hetzelfde werk, je had dezelfde bevoegdheden. Het enige verschil is dat het kwatter is. Dus het is van kwattere periode. In mijn geval van hier ongeveer zult wijzen. En dat is omdat Klaas Agricola die nemen in de Frieske Marren. Ja. En die gaat daarheen omdat Fred Veenstra vanuit de Frieske Marren naar Smellingenlaan gaat. Dus het weer een soort treintje die wij inzet hebben. Dus er zijn de redenen heel verschillend. En, maar in de Waardhoeken zullen we dat maar gewaan. Dat is helaas ernstig ziek is. Dus die reden dat André van der Naardoot uit Weststellingwerf naar Waardhoeken gaat. Zo, ja, ik hoop dat mensen had een hele oren erbij binnen. Nog. Ja, dat had een hele oren. En dat is een trieste reden. Dat wil je natuurlijk leven net. Schrikkelijk. Maar Tineke Skokker zit als wienernemer in het iets extra deel, omdat Jeroen Gebben directeur wordt van de veiligheidsregio. Dus daar hebben we verschillende redenen. Elkaar zijn we hier nog op Skilge. Ja, Skilge, omdat Van de Polder voor het gaan is. Ja. Maar ik denk dat het heel mooi is dat de wiernemers zijn die zorgen dat er continuïteit is, zodat de gemeente heel rustig op ziek in naar een burgemeester die er voor langere tijd creën beneemt, nemen we dat, kom ik in. Dus ik denk net dat het een probleem is, maar een mooie oplossing. En nou haast toevallig even wat meer. Dat komt is dat toevallig? Is dat geen tendens? Ja, nou wat ik zei, het had heel verschillende redenen. Nou, soms komen dingen correct bij en waar. Want de wollen tendens. Ja, zeker. Want ik zeg dus dat gewoon gemeentes wel
de enige problemen had om een goede nieuwe burgemeester te vinden. Dat had ik te maken met de krapte op de arbeidsmarkt. Er binnen ik wel eens vacatures west van gemeentes die het letten tot de gemeente weer inlutsen wien, omdat er net nog kandidaten wien. Ik denk dat Anja Haga in een bevarrugde positie zit, want nevens zaakkundigen, bestuurskunde, een gemeente van de omvang van Dantemadiel wordt zien als een ideale opstapgemeente. Een ideale gemeente om het net al te grut, om het vak van burgemeester te leren en letterlijk misschien toch te streamen, als je dat willen zoeken, naar een gruttere gemeente. Maar toch de gemeentelijke werkdeling binnen dat soort Lietsere gemeentes, die binnen net al te volle meer. Klopt deze analyse van mijn collega Anne Valkena? Nou, ik jij wel vaker dat het aantal sollicitanten op een vacature voor burgemeester minder is dan in het verliezen. Maar dat speelt het net in de situaties die er nou binnen in Friesland. Want in Dantemadiel, die procedure die rint, die gaat aan zijn iepen. En die Friese Marren krijgt de deadline voor inleveren van je sollicitatiebrief West. Dus daar weten we nog helemaal net. Het is puur een oorgangssituatie waarin er nou wie-nemers binnen. Het is net omdat ik geen verste burgemeester te vinden wie. Dus in die zin herken ik het net voor Friesland, maar wel de tendens dat er heel iets minder sollicitanten zijn. Maar we moeten zien hoe dat aan zijn in Dantemadiel aanrint. Ja, je bent nog geen hier burgemeester van die gemeente. Nee. Heb je al een beetje idee dat je wat herkend wordt daar? Dat je echt de echte burgemeester binnen van de burgers? Ja, ik wen je in Dokkum en dat leidt je in Dantemadiel aan. Dus ik ging gewoon op de fiets naar het werk. En dat betekent ook dat je in je eigen regio zit. Dus dat volle mensen mij ook komen en kennen. Dus ik ga net het gevoel van, ik ben hier als een vreemde. Nee, ik ben in mijn eigen gebied. Iedereen en als er niet zwaait en we erop stikken net. Wat is dat voor vreemde vrouw die nou weer zwaait? Nee, mensen groeten gewoon al je vriendelijk. Maar dat doe ik in de regio. Dus dat is eigenlijk ook al hoe je mij waar omgaat. Dus ik viel mij daar heel erg thuis, ja. Oké, nou wij zijn toch wel eventjes benijd in of dat klopt. En dat je inderdaad een beetje herkend wordt als de burgemeester van de gemeente Dantemadiel. We sturen nu zijn eigen wandelpad. Even iemoeien. Naar de burgemeester. Ach, jongen, goed. Maar ik weet net hoe meer hoe het heet. Je het wel weten? Oh, jongen, ja, ik ga het wel weten, maar ik ben ouder blij. Ja, dat is een minister van, toch? Maar welke partij weet ik niet meer? ChristenUnie? Nee, ik weet het niet. Oh ja, van de ChristenUnie, de burgemeester, het is afvervangend burgemeester. Dat betekent dat ze je maar titelijk bloot. Oh ja, nee, dat wist ik net. Ik wist wel dat ze naar Brussel zo volgens mij net. De burgemeester van Dantemadiel. Is dat zo? Ja. Als je het zegt. Ik ken haar wel wat uit de dat ze in de politiek zitten. Dus dat is, ja. Nee, dat weet ik niet. Nee. De burgemeester van Dantemadiel. Ik heb wel goed vertrouwen in de politiek, ja natuurlijk. Die maken meer dan voor u. Ja. Dus we moeten er maar vanuit gaan, toch? Oh, je is naar je burgemeester? Of van Jimme, van Dantemadiel? Wij komen Dongendeel, dus vandaar. Ja, en wat is Friesland, hè? Ja. Ik heb het naar de burgemeester. Ik wist dat Dongendeel nog bestier. Nee, dat wist ik echt niet. Nee. Valt het mooi of zin? Dat valt me maar, ja. Jawel. Dan ben je dus waarnemer burgemeester. Heb je dan niet de ambitie om de burgemeester te blijven? Nou, het is zo dat de commissaris van de Koning, Arno Brok, die had een belangrijke rol in de procedure. En die had als regel dat een wiernemer net solliciteert in de gemeente waar ik de vacature komt. Dus die afspraak heb ik maken. Dus ik zal net meedoen aan deze procedure in Dantemadiel. Je vindt het spietig? Nou, het is wat het is. Dat wist ik van tevoren. Dus dat is wat we oppraat hebben. Ja, nou, ze zie je dus nog in de Weststelling. Ja, ik kon het al die gemeenten op te zien. Ben je, wil je graag terug als burgemeester? Nou, daar ben ik nog goed rond nadenken eigenlijk. Dus ik ben nog net op de helft. Dus ik ga nog even de tijd om te zien wat wil ik hier naar. Wat twijfel je aan? Nou, ik ben gewoon druk aan het werk en ik ben nog maar krek burgemeester van mijn gevoel. Dus ik ben gewoon 100% burgemeester in Dantemadiel. Dat kost mij de hele week. Daar ben ik fulltime mee bezig. En als het aan zo wat richting de simmer, dan ga ik eens nadenken, hey, wat zal ik doen en waar zet ik mij op in? Dus dat is nou nog krek te betiert. Ja, nou, ik al onneid toch? Nee, ik ben echt tot nou toe gewoon eerst maar eens even dit goed op je kom maar litten, gewoon het ontwerk. En dan ga ik net gelijk al nadenken, wat doe ik je naai? Dat komt nog. De burgemeester Haga klinkt heel fleurig, maar goed, ze kennen haar natuurlijk ik. Maar ben ik wel Fabian van burgemeesters ziet het echt heel dreig in haar functie. Want je binnen zondagen in de week, 24 uur, dag en nacht ben je burgemeester. En dan ben ik burgemeesters, die worden wel bedriegen, die worden uitscholden. En die krijgen, naar vriend van Tiet, haar nog. Is het een klimmer? Ja, dat ga je nog net maar maken.
Nee, wat dat betreft ben ik wel in de gunstige positie of positieve. Het is echt heel leuk. Ik krijg volle positiviteit. Ik heb geen bedreigingen. En er zijn heus wel eens dingen dat je steeds, dat is lastig of ingewikkeld. Of iemand is net zo blierd. Dat ga je natuurlijk altijd al je besluiten nemen. Maar net op een manier dat ik denk, dat zit mij op een nek. Of het is zwier of vervelend. Nee, zeker net. Nee. Nou, hier we die tombola van burgemeesters in Friesland heeft alleen een stronaam. Om maar even in je nu te pikken. Hè. Marga Waanders, die maakt er dan spietig genoeg uit omdat ze ziek is. Haar opvolger is dan André van der Nadort. En die wie burgemeester, zei ze lang, in Weststellingwerf. Maar die keert dus van Weststellingwerf naar de Waardhoeken. Betrof de Weststellingwerf op Sietmaat naar een Nijgemeente. Lid van der Nadort, die gemeente Weststellingwerf, dan eigenlijk net in de steek? Nou ja, hij zit er al wat langer. Dus en hij gaat ook de jaar nou in mijn pensioen, heb ik begrepen. Dus ik snap wel dat hij denkt, als ik nog iets wil, dan is het nou. Dus Weststellingwerf zou toch al op ziek matten naar je burgemeester, hoe net al te lange tijd. Nee, maar nou dat krijg ik iets eerder. Ja, mijn orenkant Action, Waardhoeken had in één keer een situatie waar ze echt net om vregen hien. En dat hij daarin helpen en iets... dat is heel mooi. Maar is echt heel mooi, want hij is natuurlijk wel een heel ervaren burgemeester. Dus ja, het leven is net altijd zoals je het wil. En dan denk ik, dan is het echt mooi dat André van der Nadort zei, ik help Waardhoeken. En dan had Weststellingwerf waarschijnlijk weer een wiernemer krijgen. En kan dan in alle rust gewoon uitdenken, waar word je de verste burgemeester? Is het heel logisch, die tombola, Onno? Nou, het is wel bijzonder en het is meer worden. En je sjugge als je naar de torsneed burgemeester sjugge, die is vaak zo'n 50 jaar oud. In de regel wiet en vooral man. Er zijn volle meer mannelijke burgemeesters als vrouwelijke burgemeesters. Ja, hoe komt dat? Burgemeesters worden vaak gerecruiteerd uit... ben vaak, mensen die solliciteren, ben vaak of raadslid of wethouder. En dat ben ik meer als gemiddeld mooie. Een soort old boys netwerk. Ja. En het is blijkbaar heel lastig om dat te terugbrengen. Dan had je misschien bezig neder die dat misschien nog net onttocht haar of die het een oor soorten van functie haar en die het is maar zij in stromer binnen. Maar het beeld is vaak toch wel traditioneel. Dus de burgemeester worden wel aan de gooitje? Nee, dat is absoluut net iets voor mij, denk ik. Nee, ik geloof net. Maar ik vreeg me wat af van... want Jim Skets zegt wel dat beeld van er binnen heel tijd minder burgemeesters die het solliciteren op een functie. Maar komt dat terug, dat grillige klimaat? Wat er bedreiging, ja, die bedreiging, is dat wel... Ik denk, die geloen die hier is natuurlijk wel het meesten ben kritischer, ben leuker, op socials just dat meesten ongenuanceerde meningen ha. En dat gebeurt ook in de werkelijkheid. Dus een groot deel van de burgemeesters had met bedreigingen te maken. Dus ik snap wel dat meesten denken, daar heb ik geen zin in. Maar het is echt wel echt een heel mooi beroep. Je kan wat budgetten voor je inwoners. Je bent verbindend, je bent vastzitter van de RIE, van het college. Maar je bent actief met de ambtenaren. Maar echt voor de inwoners. En schön hoe je dat al je bijna wil krijgen. Dat is echt een hele mooie rol. Ik dacht hier van die discussie over op redactie. En ik zei, ik kom zelf uit de sportjournalistiek. En ik vind het heel raar dat Robin van Persie midden in zo'n sportclub JRV verliet. En ik zei, ik vind het raar dat een burgemeester midden in een ambtstermijn zo'n gemeentes verliet. Nou, mijn collega's zien me raar onderzien, maar is het raar dat ik die link wil? Is dat ik denk van je kunt dan net samen in een seizoen of in een ambtstermijn samen als burgemeester volgaan? Ja, dat is elke situatie bij Roos, denk ik. Ik denk dat als je een burgemeester wordt benoemd voor 6 jaar, als kroon benoemd bent, en na die 6 jaar, dan kiest weg voor 6 jaar. En polwier is natuurlijk best een lange tijd. Dus als mensen dan eens denk ik wil toch nog eens wat oors. Dan is het vaak dat ze na die 6 jaar nog 1 of 2 jaar en dan weer die oerstapmaatje. Maar dan is de ambtstermijn eigenlijk een wassen neus. Nee, je moet er daar ergens afspraken om maatje mijn waar en er komt een moment. Maar je had er een reden voor. Dat zal voor elke burgemeester oors wezen. Het is natuurlijk mooi als je periode uitzitten, maar er zullen altijd redenen wezen waarom het dan krek oors rint. Oké. Anne Goortske, hoe zit die weekend eruit? Ik ga snijden een lezing nog en voor de rest een beetje rustig aan. Ja. Best kleer maar Friese boeken? Nee. Als ik ergens nog wat oortjes vind om te scrollen, dan maak ik dat ik wel doen, ja. En Fries dicté, hè? Ja, daar maak ik kleer. Heb je wat 10 opnames wensje we bij u volgens mij? Een beetje thuis keer mooi van. Ja,
En hoe heeg is bij de boekmakers? Oh nee, echt helemaal net zo heet. Nee, hè? niks Nee, had ik wat ik dat tot nota schreef van dat Frieske Boekenweek geschenkt, dan maar toch wel echt nog een protte controle hoe hinnen en dingen aanpassen. Dus ik denk dat ik maar weer even naar de avond moet. Nou ja, hege verwachting is toch, Onno? Ja, Oh, wij van mij? Nou. Is het ook mooi dan? Nee. Denk ik net. Ik vind dat net het meest nieuwsgierige onderdeel van taal, stavering. Oh, nee. Hè? Waarom nee? Nee, dat is gewoon dat is een afspraak die je maatje. Dus, Oké. Ja. Oké, wat is dit weekend dan? Ik zal morgen aan het werk en dan zal ik een demonstratie volgen in Ljouwert. Het is Ramstein flag. Van? En daar hebben we toch wel onder oren van Extinction Rebellion en van verschillende orenclubs. En ja, daar hebben we toch wel wat met spanning naar uitzoeken. Ik ben benieuwd. We kunnen al die lezen op Friesland.nl. Net en op radio is en op televisie. iets met zo'n demonstratie. Dus, Nee, daarom. Ja. En je haar, hoe ziet jouw weekend eruit? Nou, rustig voor het eerst sinds lange tijd. Ik zei op een jitje, bij een nichtje, even wielrennen doe ik elk weekend. Ronde van Vlaanderen, Sjen? Nou, misschien ook wel een stukje televisie. Ja, fietsen. Nou, fietsen doe ik gewoon in Friesland, maar op televisie is dat leuk om te zien. Maar ik heb geen verplichting als burgemeester dit weekend en dat is ook wel eens lekker, ja. Mooi. En je haar, hartstikke bedankt voor je komst. Diezelfde hield voor Onno Valkena en Anne Goortske Breedler. Ja, dus Frieske Weekend is natuurlijk waarom te zien op televisie, maar ik waarom te zien op YouTube en op Spotify. Abonneer je eventjes, dan krijg je elke week weer een melding dat de podcast weer online zit. Bedankt, tot de volgende keer. Hoi.